je doen? Ik ben aan het rijden naar een shop toe. Je staat bij mij stil. Ik ben al eigenlijk aan de overkant van de map. Wat? Je staat bij mij gewoon stil op de weg, vriend. Wij niet hoor. Ik sta bij Zuid. En weg ben je. Waar ben je? What the fuck? Waar ben je? Ik ben gewoon hier. Ik ben bij Hoe dan? Ja, ik kom even terug naar jou. Burger Shack La Vaca Lock. Hallo. Moet je nog iets hebben trouwens? Sorry? Moet je nog iets hebben van kauwgum of bier of whatever? Nee, niet. Oké. Dan vraag ik alleen ja, precies. Een cola en het geld alsjeblieft. Ik heb een bounty op mijn hoofd staan. Ik ook, van 3 sterren. Dus hij mag even op gaan schieten. 1, 2, te laat. What the fuck? Oké. Oh oh. Hoppa. Chief. Chief. Oeh. Oh, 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 oh. Jongen! Is dat nou nodig? Ik denk dat je dadelijk weer van een andere auto mag gaan kijken. Yes! Sorry! Sorry, mijn fout. Had hij daar niet We moeten waren lopen? net al, liefrit. Nee, die niet. Die hebben we niet gehad nog. Die andere was naar rechts. Nee. Oh, ja, hier links, hier links, hier links, hier links. Ja, pak die auto wat hier staat. Dat stap ik nu uit. Go, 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 go. Dan ga ik... Hola. Oh nee, oh nee, oh nee, oh nee, oh nee. Maar kijk nou goed. Oh, wat ben je doen? Dit klinkt niet goed. Ik kom nu naar buiten. Ben je buiten ergens? Ja, ik ben buiten. Ik ga dood! Ik ben bijna dood. Rijden! Rijden! Oh, ik ben dood. Liefrit! Waar ben je? Hier. Ik kom eraan. Ja. Ik kom nu, ik kom nu. Ik stap in en go with die flow. Oh oh. Oh god, Ruud. Wat dan? Ja, ik kom meteen dat je auto hebt. Ze komen achter je aan. Bye bye bitches. Oké, wacht, ik kom. Oh, oh. Dat was niet de auto die ik wilde. Go, Maar... go, go! Helaas. Sorry, maar we moeten die andere kant op. Waar is de Zie je andere kant? Naar rechts hier, naar rechts hier. Zie je het paarse lijntje? Ja. Holy shit. Die wil eens gewoon dwars liggen, die. We hebben 2 sterretjes. Oei. Oh, ja. Oh, hola. Oh, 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 glitje weer. Oké. Waar is die? Oh, daar. Hij nog. Hier. Ja, ik ben er al. Ik ga nu even snel doen. Oh no, not again! Ben ik weer. Oké, ik kom nu naar buiten. Oh, maar dan wacht heel even. Dan mag Ik kom eraan. Ja. Oh, sorry. Ik kom eraan. Ik ben er. Go, go, go! 4 sterretjes. Ja. Waarheen? Ik ga nu een marker zetten. Yeah. Wee! Ja.
Hoppa. Oh. Wat de? Oh, rijd door. Ah, ik ben dood. Jongen, weer voor een poetsen, jongen. Je gaat het te dood. Oké, mooi. Maar ik heb de shot behoofd. Ja, goed zo. En nummer 3 sterren. Gelukkig heb je hier iemand. Ja, gelukkig wel. Niet doen. Ik ga boven. Blijf. Je blijft staan, ik ga mijn best doen om... Kom. Ga naar binnen. Ik heb het. Ik kom naar je toe. Oké, ik kom eraan. 1 moment. Kom eraan. Oké, ik ben er. Kom maar. Oké. Bitches! Je weet toch dat dat gevaarlijk is, hè? Wat is zo'n keer exploderen laten? Geef volgens mij. Ja. Daar, oh. Ah! Shit. Wacht even, wel exploden. Hier. Oh. Het is een beetje doodlopend, hè. Pak voor de nieuwe auto. Ja. Wil jij rijden of rij ik? Jo, ik rij wel. Weet je wel dat er een open dak zitten? Ja, het hadden we net ook, kom maar. Oh jee, nu al een... Bij de plattegrond. Ja. Hoera! Dus. Wil je die pakken? Ja, Zeker Ja, weten maar- nu. pakken die auto. Ben dood. Officer on the ground! Wat een mensen hier. Wat is hier los? Dit busje, baas. Wat Hier, Je weet toch- dit. Je hebt nieuwe auto, kan ik nu wel zeggen. Ja, ene, maar dat is... Ik kom er ook in. Ah, hier waar het feest begon. Winnen! Winnen! Kijk uit! Winnen! Ah ja, dat weet ik. You're screwed! You can't hide! I'm reloading! Kom eraan. Oké, ik kom er ook aan. Blijf staan. Ja, Kom, instappen. Rijden.